Ja, ik ben... Nee, niet ik ben. Ik heet Yvonne Groeneveld. En ik ben theatermaker en dichter nu ook. Kennelijk kan dat samen gaan. Ik ga nu een gedicht voorlezen uit mijn bundel. Als de verwarring groot is, schieten woorden tekort. Ik heb overigens van deze gedichtenbundel ook een theatervoorstelling gemaakt. En dat heet De Grote Verwarring. En dat speelt zich af in het Werftheater. Want ik ben ook een zakelijk en artistiek leider van het Werftheater te Utrecht. Dit is voor mij een totaal nieuw terrein, maar ik ga het doen. Het heet Bolle Buiken. Ik word omringd door bolle buiken. Mannen die hun overhemden niet dichtgeknoopt krijgen. Op het strand bollen de buiken als zeilen in de wind. De navels steken als uitstulpende bierflesdoppen naar buiten. Het elastiek heilon klok en hamerspel te bedekken. Boven die bolle buiken brullen de bezitters met luide stem. Wat doe jij nou? Heb ik van jou wat aan misschien? Hij je kapsonus? Ik trek mijn gezicht in een plooi. Mijn opgetrokken wenkbrauwen schuif ik weer terug op hun plaats. En mijn glimlach druk ik weg. De vraagtekens in mijn ogen worden op stand oneindig gezet. Ha, ik kijk wel uit. Ik weet niet meer wat mooi en lelijk is. Kijk nergens meer van op. Eigenlijk wist ik het al lang. Verworden tot een zelfgenoegzaam, volgevreten volkje. Bolle buiken, ze maken mij bang. Dank u wel voor uw aandacht.